Moet je even naar achteren doen, anders heb je haast geen licht. Als je voorgangers op de bij de paal. Ja, hij zit zo man. Toe mag je verder. Zo goed, je hond laten toe. Ja, ik wou zeggen, dat kan niet afdwingen. Niet iedere hond kan me tegen. Nee, die van mij wordt ook compleet. Ja, ik wou zeggen dat Joke wilde wel graag, maar dat kan niet. En ik kan niet bepalen voor wie wel wat gaat.